Wat leuk dat je er... Oh, jij bent het. Nee, ik heb ook kinderpostzegels, man. Nee. Hey, leuk dat je er bent. Kom binnen. Of blijf lekker buiten. Maar ik je nog wat aan toevoegen? Typisch Jan Petersen. Oude hoeren, ADHD en tegelijk ook nog succesvol in de Friese muziek. Hij is nu 33 en komt uit Amersfoort, maar verhuisd in 2004 naar Ljouwertaal. Hey, hoi. Leuk dat je er bent. Kom binnen in de studio. Nou, dit is hem. Dit is hem, de studio. Het is allemaal goedkoop, net niet vintage, geleend of gestolen materiaal. Dus als je iets tegenkomt waarvan je denkt dat het van jou is, pech. Ik ben naar Leeuwarden toe verhuisd voor de Academie voor Popcultuur. Om daar elektronische muziek te gaan maken. En dan krijg je dit. Auw, mijn oren! Dus nu ben ik producer. Oude drumcomputers en vieze oude gitaarversterkers. Mensen vergeten ook dat ik ook gewoon hele fijne funky house maak. Of snoeiharde electro. Of van allemaal andere dingen ook nog. Kun je een liedje opspelen? Mooi, hè? Het geluid. Het is net alsof er een Roemeense dwerg met een klompvoetje, zeg maar, probeert accordeon te spelen, maar zo autistisch is dat hij het niet kan. In 2008 wie Jan de ene helte van het dialectro-duo Ad-Lib en Aad Lus. Zowat elke Frieskin intussen haar een grutte hit. Maar bestaat die band nog wel? Ad-Lib en Aad Lus was begonnen als gewoon één liedje, hè? Dus onwijs uit de klauw gelopen. Maar dat succes van Ik ben ze uil, dat haal je niet meer. Want dat is dan nieuw en de nieuwigheid is eraf. Dus wat je dan merkt is dat het enthousiasme gewoon een beetje uitvaagt. En ja, als ik dan nog de enige ben in een groep die enthousiast is voor iets, dan moet je gewoon denken van ja, dan heeft het niet zoveel zin. Ik kan de game niet meer zeggen. Ik heb ze liggen in de schuur. We gaan ze zoeken. De Dial Poets pakken. Kom maar mee. Niet van de trap aflazen, hè? Als het goed is zit het hier in deze koffer. De koffer der verdoemenis. Of zo. Oh, kijk uit voor je tenen. Kijk, als je hier dit zo aan hebt. Zo. Als je dit zo aan hebt. Oh, Jezus! Ui! Als je dit zo aan hebt, zeg maar, dan een heel pak daarvan. En je staat op een podium met allemaal parren en lichtshows op je, dan krijg je het best wel warm van. Maar ik trek hem weer uit, want hij stinkt. De Argonne Treien hier maken Jan flink verhoren met Ska 3. Heel horen muziek, maar wel met die typische ongein. Heel nekens jongereskes, ondubbelzinnige teksten en Jan als middelpunt van de band. Wie dus wel de speel van die band, of net? Nou, ik ben in ieder geval degene die er het langst in heeft gezeten, ja. En meestal met al die bandjes is het ook zo van ja, dan ben ik weer de vreselijk aandachtshoer ben ik. Dus dan ben ik dat ook in al die bandjes. Maar jij deed het hier via niet een dien met Ska 3. Hoe zit dat, Jan? En de optredens liepen terug. Wat moet je dan? Is promotieactie, jongens. Weet ik veel, een videoclip of gekke content maken of iets waarmee je de aandacht trekt. En voor een band met 11 man ga ik dat niet allemaal doen. En dan moeten we wel met z'n allen, want het is onze band. En dan zeg je dat 1 keer in een vergadering. En nog een keer. En nog een keer. Totdat je denkt, nou ja, komt niet, dan komt het niet. Weet je wel, dan moet je gewoon zeggen, stoppen dan maar. Want dan heeft het niet zoveel zin. Nood die het veroordingen dus, zoals afstuderende popacademie Biggelix. Want daar had Jan al een iris een knipperlichte relatie mee. Daar ga je naartoe zo van, ik ga dat studeren, maar ondertussen ben je ermee bezig. En als je dan een hit hebt, ja, dan heb je het gewoon vet druk. En dan komt er van studeren niks, dus dat ga ik ook eens afmaken dan. Komt het dan omdat je dan eigenlijk stiekem meer muzikant bent dan student? Ja. Ja. Ja.
Ik ben vanuit mezelf iemand die heel erg gedreven is voor de dingen die hij leuk vindt. Maar de dingen die ik niet leuk vind, daar moet ik me echt toe zetten. Maar wat vinden ze eens van hem op de popacademie? Het is een ongelooflijk creatief figuur met al hele goede ideeën die er in verschillende situaties uitvoert. En hoe is hij als student? Een mooi figuur, want ik ga gewoon protten van hem leert. En, ja, en toen vreeg ik hem echt van, nou wat voor dingen dan had je? En... Nou, hij had een theorie betocht van, dat neemt hij de theorie van de langzame zebra. En dat is dat als het op zebra's juist, dan mag het shutten op de langzaamste, want dan had de hele groep. En mijn Adlib en Aart Lus had er dat we zijn idee van ik moet zitten op de eigenlijk op de domste mens. En als het me lukt om die te rijden, dan ga ik de hele groep te pakken. Je publiek is gewoon iets om rekening mee te houden. Wat is je publiek? En bij Adlib en Aart Lus was het natuurlijk heel makkelijk, want het was achteraf bedacht. Maar het is van toepassing op elke act. Eerst zocht ik ook wel veel mensen erbij die ik dan vroeg. Ook denk ik omdat ik gewoon bang ben om in mijn eentje op het podium te staan. Maar ik denk dat het maar gewoon de tijd was om die kinderachtige angst opzij te zetten en dan gewoon helemaal alleen iets te doen. Als mensen dan denken van, hé, dit is te gek. En ik geloof hier wel in, dan komen ze wel naar mij toe. Want ik ben een heel gemotiveerde en gedreven gast. En vaak komt het er dan toch gewoon op neer dat mensen denken van... hé, die gozer die gaat ergens naartoe. Oh, aanhaken. Nee. Ik ga nu gewoon eens eventjes goed voor mezelf mooie plannen maken. Vette muziek. Ik ben bezig met echt een ongelooflijk dikke act. Maar wat dat dan kred wordt, daar dacht Jan voorlopig nog even vaag hoor. Als ik op internet zie ik Pantera spelen of zo en denk... fuck, dat is vet man, metal. Ja, ik wil een metalband. En daarna zie ik Bob Marley en denk... oh man, reggae, dat is ook dik. Ik kan niet kiezen, dus dat ga ik ook niet doen. En wat was de vraag ook alweer? Wat je lievelingskleur is? Oh ja, roze.